Eindhoven, we love you. Oh nee, Jamaica. Oh nee, de Amerikanen. Ze vallen ons weer aan. Ja, dat ligt heel gevoelig op de mortselaar. Oh! Ik laat me niet buitensluiten. Blijven schrijven. Oké, wacht even. Oh, hey luidjes. Welkom op mijn 13e literaire vlog. Die, net zoals altijd, in het teken staat van poëzie, proza en allerlei andere randzaken. Dus ik zou zeggen, veel kijkgenot. Goed, maar ik zal eerst het concept nog eens eventjes uitleggen. Ik heb twee dichtbundels geschreven. Een kunst onder besef en als klap op de vuurpijl. En het is elke vlog de bedoeling dat ik uit elke bundel een gedicht voordraag. En welk gedicht? Dat hangt af van het getal dat ik mijn zoontje Sean, die hier ook woont, elke keer laat kiezen. Stel ik kiest 18, dan lees ik in deze bundel het gedicht voor dat op pagina 18 staat. En hetzelfde geldt voor de tweede bundel. Oh ja, en voor de rest probeer ik mijn vlog een beetje op te smukken met allerlei leuke filmpjes uit ons privéarchief. Maar goed, nu moet ik eventjes naar boven, want ik heb een nummer nodig. Een nummer tussen 12 en 71. Momentje! Hey, Sean, wat denk je dat ik nu kom vragen? Een nummer? Ja, wat een mooie poster hangt erachter ja, jou. Ja, supermooi. Wat is dat? PSV. Ken je dat? Nee. Dat is een voetbalclub, jongen. Mm. Goed, maar daarvoor kom ik hier niet. Oh, jij ook niet. Nee. Wat denk je dat ik wil weten? Een nummer. Een nummer 70. Tussen 12 en 71. Heb jij al een nummer in gedachten? Ja, 27. Je bent altijd wel heel erg zeker van je stukken. 27. Ja. Oh, en dat is eigenlijk wel grappig, want dat doet me denken aan de club van 27. In het Engels heet dat Forever 27. Mm. Weet je dat niet? Dat gaat over zangers en muzikanten die allemaal op hun 27ste loodje hebben gelegd. Ja, dat is... Wat betekent dat, loodje gelegd? Dood. Inderdaad. Nou, ik zal wel voorbeelden geven. Ja, jij in ieder geval niet, want je hebt geen spierballen. Echt wel. Jim Morrison. Kurt Cobain. Amy Winehouse. Janis Joplin. Ken ik allemaal. Nee, dat zeg ik niet. Janis Joplin, zo denk ik. Wat is er nog meer? Hendrix? Jimi Hendrix? Nee, ik ken die allemaal niet. Jimi Hendrix? Nee! Alrighty, we zullen eens beginnen met het eerste gedicht. Namelijk eentje uit Een kunst onder besef. Pagina 27. Napels. Met een onuitsprekelijk genoegen mijmerden we naar waar idyllische deugden nog broeiende zijn. Geheimzinnige lippen, toneeldecor voor warm geroezemoes en onze blikken haast ongeschikt voor verbetering. Mannen,
willen sneller dan hun schaduw kunnen lopen. Denken zich zo voor dubbelen te verkopen. Hun blik uit, maar hun schoenen in de mode. En een bek en tas als ongeschreven code. Je doet aan het circus niet mee, wat je bent er tegen? Kruip dan maar voor terug in je nest heel even. Dan hou ik de straat op, want je hoofd wordt liggen. Liggen met je spacebrew op en dan lik Shell je bakkenbaarden. Kels en vervolgens met je brommer in het eilen. Juwelig is straks weer een lekker kipje op te geilen. Helaas blijkt je bij de banken opnieuw in het rood te staan. Wat wil je al 6 maanden zonder vaste baan? De man wat geld pinnen uit oma's pensioentje. Geef ieder lijf een trekje en een zoentje. Want de night is jong en je moet erop springen. Weg uit deze bal, laat de nacht nu maar beginnen. De pleinen in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgepompte techno, luister liever naar mij. Want je zou eens moeten weten wat ik allemaal zie. Als ik s'nachts van op de trip op een biertje of 10. Op de pleinen in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgepompte techno, luister liever naar mij. Aan de disco jagen is nog wat teer in je longen. Binnen leg je een oogje op enkele gulzige tongen. Blikken open, maar de wereld vertekent. Een bobbel in je broek, wie had daar nog op gerekend? Een minuut of 5 later gaan je heupen plots bewegen. Op de dansvloer zie je een engel hevig chasen. Je denkt, verrek dat mol, kom, want ik heb dus met je brein op oneindig. En Travolta in de heupen. Leg je hand heel verder op haar derrière. Geen kont, maar een Dennis Black Magic documentaire. Je vingers zijn er nu gewoon niet meer van af te slaan. Je tong ligt er zelfs ook nog naar binnen te gaan. Maar dan haalt een harde klapje plots uit je roes. Blijkt dat je staat de chance met de foute poes. Die van de uitsmijter in het Frans buiten wippen. Hij schopt je kloot en je gaat helemaal flippen. De kleine in de straat is steeds hetzelfde refrein. En al die opgefokte techno luister liever naar mij. Knoop je jas dicht, man, het regent aan, dan word je nog ziek. Om probeer je hard te versieren met deze loze tactiek. De kleine in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgefokte techno luister liever naar mij. Dan lig je daar op straat in een hoopje te creperen. Een plasje bloed om het leed nog beter te illustreren. Het maakt je niks uit, want die lul gaat er straks toch aan. Al kan je nu nog amper op je eigen benen staan. Binnen plakt het van het zweet, waar is je engel gebleven? Bloed druppelt uit je neus, maar het is jou om het even. Achter een paar verscholen zie je haar plotseling weer staan. Met de allermooiste geurlogeks die heel de tasten aan. Als een big bad wolf haal je prooi binnen. Maar vanaf nu, forever en toujours te beminnen. Terwijl je heel innig al haar lichaamsvocht verkent, staat er opeens achter je wie die vervelende vent. Hij haalt weer uit en dan buk je gelukkig op tijd. Nu is het jouw beurt om te meppen en is heilig in die leid. Hij buiten westen, jij in de zevende hemel. Tot je buiten ontrukt ziet hoe je engel er van doorschist op je fiets. De plein in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgefokte techno luister liever naar mij. En als dat je niet kan boeien, maar je bent er mooi bij. Waar ik wel eens mee wil stoeien, dan is hier mijn bloedlijf. Op de plein in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgefokte techno luister liever naar mij. Op de plein in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgefokte techno luister liever naar mij. En als dat je niet kan boeien, maar je bent er mooi bij. Waar ik wel eens mee wil stoeien, dan is hier mijn bloedlijf. Op de plein in de straat is steeds hetzelfde refrein. Al die opgefokte techno luister liever naar mij. Ja, een tweede gedicht. Namelijk eentje uit Als klap op de vuurpijl. De vrije loop. Stapel al die vreemde gedachten van je toch gewoon op, stelde ze bedweterig voor. Als legkippen? Vroeg ik sceptisch. Nee, je hebt gelijk, klonk het rechtschapen. Laat ze maar de vrije loop. Doch toen het gesprek een nieuwe wending nam, keek ze helemaal niet meer naar hen om. Maar ja, heel goed gezien, jongen, dat dat daar in de hoek moest. Oh nee, de Amerikanen. Ze vallen ons weer aan. Ja, dat ligt heel gevoelig op de mortselaar. Ja, dag mensen. Jullie denken natuurlijk, wat is hij nou weer aan het doen? Want ja, jullie zien me niet zo vaak met een rots maaien. Maar ik heb dus een konijn. Maar dat konijn eet blijkbaar wel gras. Maar geen onkruid, geen brandnetels. Dus ja, het ziet er natuurlijk wel rustiek uit. Idyllisch. Toch lijkt het eventjes... Daar ben ik weer. Lachband. Goed. Ja, ik ben natuurlijk niet de handigste. Oh ja, dan moet je ertussen proppen, mensen. Kijk, trucje. Trucje van de voor. Trucje van de voor. Komt het er niet zo snel uit. Ik ben blijkbaar niet zo onhandig als ik het lijk.
Ja, dat konijn, waarom geef je die rot niet op, man? Wat moet ik dit doen? Ja. Ik ben de bos, maar dit is ook de bos. Nou, ik zou echt graag willen dat je weer brandnetels zou gaan eten, Loris. Hè? Je moet ook je steentje bijdragen. Net als iedereen. Loris, ja, krap maar eens aan je oortje. Eindhoven, we love you. Oh nee, Jamaica. Oh, mijn kitten zitten. Is de hip hop, de hippie, is de hip hop, je don't stop rock, is de hip hip hop. Ja, jongen, schijt man. Wil je geen aapje? Ja, ik ga ook nog eventjes een fragmentje voorlezen uit mijn novelle, Modder en Glitters. Hoofdstuk 27. Ah, slaat meteen juist open. Nou, weet je wat, ik lees gewoon de eerste paragraaf voor. Op het bewuste feest, waar Mathieu, Tessa en ik uiteraard de enige waren die zich clownesk hadden verkleed, raakte ik tegen mijn karakter in met iedereen aan de praat. Ik wist er warempel een mooi Duits meisje aan de haak te slaan. Terwijl ik me dus steeds meer op mijn gemak begon te voelen met dat schreeuwerige kostuum om de kladden en die malle glitters op mijn smoel, kwam Mathieu er juist hopeloos mee in de problemen. Aan de urinoirs gaf een bullebak hem onomwonden te kennen iets tegen mannen in een jurk te hebben. Gelukkig traden er toen net twee breedgeschouderde vrienden van Mathieu de wc binnen. Maar het had geen haar gescheeld of hij was een paar tanden kwijt geweest. Puur omwille van zijn outfit. De wereld zit raar in elkaar. Ja, we zijn hier bij de Lierse Steenweg 229. Oké, ben ik nu in beeld? Volgens mij ben je me helemaal niet aan het filmen. In ieder geval, dit is dus, beste mensen, mijn straat. De Lierse Steenweg. Je hebt dezelfde ziekte als mijn zoontje. Te laag. Oh ja, dit is de Bas. Kun je dat niet even filmen? De Bas, dat is een nieuw café. Heel trendy café. Vlak bij mijn huis. Ja, de Bas. Ik ben er nog nooit iets gaan drinken, maar... Ik heb zelf een woord verzonnen. Dat heeft te maken met Carrefourhoer. Dat is een variant op tram, Jeannette. Voor de Nederlanders, weet ik veel wat... Greppelslet, stoephoer, Carrefourhoer. Weet je, zo'n homo noemen in België? Een chocoprins? Die kennen jullie weer niet in Nederland. Helemaal.
Ja, dan ga ik eventjes een boodschapje doen, beste mensen. Ik heb suikerklontjes nodig. Altijd nodig. Ja, dat zijn ze dus. Mooi hoor. Dat zijn de klontjes van Timo. Wereldberoemd. Daarom dat ik er elke keer een pak van pak en dan vallen ze allemaal. Oh mijn god. Zo ben ik normaal niet hoor. Ik ben normaal heel handig. Oh leuk, leuk gebouwd. Ha, ik moet weer helemaal in de kleuterschool. Zo. Nou, ik ga toch een ander pakken hoor, want deze is gevallen. Daar hou ik niet van. Gevallen klontje. Het zijn helemaal hele klonten. Ik heb vanavond weer vrienden over de vloer. Ja, die drinken bier. Zo zijn de heren van het goede leven. Beste mensen, lieve mensen, wat zeg ik? Vrienden en vriendinnen van de poëzie. Wij zijn weer klaar met shop. En we keren weer huiswaarts. Gepakt en bezakt. Of andersom. Nou, het maakt er eigenlijk niet uit, want dit is geen literaire vlog. Oh ja, toch wel. Nou, ik zeg het, er wonen alleen maar chique mensen in mijn straat. Ja, en dat zijn de rode duivels. Ik ben eigenlijk stiekem fan van Oranje, maar bij de Carrefour krijg je geen zakken van het Nederlands zelf. Ja, en ik maar zeulen. Het is mijn leven. Daar zijn we weer. Oké, kast dicht. Oké, 1, 2, 3. Like en abonneer. Dat is gesproken. Ja. Dag. Zo'n lief.